Onder ziekes beziek je mij een nieuwe methode zeegas rond te krijgen in de Waadzee. En dit is het zeegas zie dat mij bad. Het komt uit Duitsland. Het zeegas komt op een locatie dat je net zo makkelijk komt. Het is een ontzettend bijzondere omgeving. Het is eigenlijk wel heel bijzonder om hier te zijn. Het is ook een moeilijk bereikbare plek. We zijn hier ergens tussen het eiland Grient en Westerschelling. Of Terschelling. En je kunt er dus alleen maar komen met laag water, met een boot. Je kunt er niet zomaar naartoe varen. Dus het is bijzonder, maar dus ook moeilijke omstandigheden. Dus het is een uitdaging. Maar wel een wichtige uitdaging. De Waddenzee is een kraamkamer voor de hele Noordzee. En ja, door het zeegras maak je eigenlijk die kraamkamer, maak je er een lekker bedje in. En nu is het een hele kale kamer. Dan kan er ook veel minder wegduiken, opgroeien en voedsel zoeken. Experimenten met het zitjen van zeegas haalt Nota vooral een soort kennis opsmieten, maar net een soort zeegas. Mogelijk verroert dat nou, want het zeegas komt hier op een plak dat het grootste part van het hier onder water blijven zal. Dan met de kans dat het gas de wind doorlippert een stuk groter. Maar het zitje komt dan wel heel krekt. Nou, eigenlijk is het een beetje tuinieren op het wad wat we hier nu aan het doen zijn. We zijn sleuven aan het trekken in het wad en we hebben spuiten waarin we afgewogen hoeveelheden zeegaszaden in hebben gebracht. En dan spuiten we dat leeg in die gultjes. En we zijn vorige week hier wezen kijken om te kijken of dit een geschikte plek was. En het is vrij laag hier, want we wilden eigenlijk een ondergedoken zeegasveld creëren. Dus daarom, het valt nu dus ook niet droog. Als er een beetje te veel wind staat, dan valt het niet droog. Kokosmatten moeten het zie je vasthouden en een betere kans aan. Zodat het water net alleen nog boppenwetter wezen maar ook eronder.